Als ik er eens net meer libje, als de reerbraskes komen, jou die met reerdoske een aandenkingskrommel. En als ik jou net bedankje, just in de sliepen, denk dan dat ik het probeer met mijn granieten lippen. Dit is een heel bijzonder gedicht van jou. Inderdaad, ja. In eerste plak ik reerbraskes, als die langskomen, za in de jest, dan is u daar weer goed. Maar het is voor u ik een metafoor om een stjernde te bedenken. Wij hebben dit gedichtje op het graf van mijn man zetten. En degene die zijn graf beziekt, die kan dan weten dat hij bedanken wordt dat ze hem beziekje. Dat is eigenlijk de inhoud voor u van het gedichtje. Als ik er eens net meer libje, als de reerbraskes komen, jou die met reerdoske een aandenkingskrommel. En als ik jou net bedankje, just in de sliepen, denk dan dat ik het probeer met mijn granieten lippen. Hoe kwam je dit gedicht op het spoor? Dat wie in 1982, toen is er een Lieds gedichtenbundeltje uitgekomen. Ter ere van het 200-jarig bestaan of het erkennen van Friesland naar de Verenigde Staten. En men woord daar een betinking, een liedse aantinken, aanbehouden. En toen had men een stuk of 10 gedichten van Emily Dickinson, een bekende Amerikaanse dichteres. En die binnen al volle jaren als 82 ben die oerzetten terug op een pasma. Een van onze bekende Friese dichters. Zo ben ik erom aangekomen. Ja, ik vind knap dat mensen in een peer worden soms een filosofische situatie werjaan kennen. Werd ons een boek of een verhaal hoe schreeuwen wordt.